3, 4. Even, volgens mij waren we niet allemaal op hetzelfde puntje. Elke middagjoen hadden wij een repetitie doen. En de mensen die komen binnen en ja, dan gaan ze repeteren. En we gaan onderscheid in de leerlingen. En de mensen die de doelzaak leren te bespelen. En de drummers. Dat is het tweede stukje. Ken je dat alweer onthouden? Ja. Nou, dan laten ze maar. Daar ben je voor op mandje de jongen. Oefenen, oefenen, leren en dan thuis ik nog wat. Verderop dan oefen je natuurlijk de pipers, hoe neem je die? Ja, die zitten in de oorhak. Daar hebben we les van elkaar. Ja. Dus, En wat ben dat voor types, die pipers? Drummers van een ja, ja. Drummers zonder resten doen. Ja, dat is wel eens geen scheren. Ja, maar. Oh, hetzelfde type als u eigenlijk. Maar dat is zonder ritme. Nee, ja. Wat vind je maar eigenlijk van de drummers? Hierin net voor niks achterom. Verleden jaar hadden we ontzettend volle dingen aan een soort campagne om nieuwe leden dus, te trekken. En dat had toch resulteerd in jonge nieuwe leden, in ieder geval pipers, doelzakspelers, die het leren willen. Het is gewoon heel veel oefenen en ja, thuis niet altijd even makkelijk. Nee? Maar nou ja. Qua buren en... Ja, ook. Maar de kat die begint, die rent naar buiten, de hond die begint te blaffen. En mijn man en kinderen proberen hun lachen in te houden. En dus je moet wachten tot iedereen weg is, alleen thuis en dan... Dus je ontvangt veel steun thuis? Nou ja, toch wel hoor. Ze vinden het wel leuk hoor, het is een nieuwe uitdaging. Dat is een fors mes. Klopt. Het is gelukkig niet scherp, maar we hebben er wel een wapenvergunning voor om het te mogen vervoeren. Dus het zijn wel echt... Jongen. Ja, het hoort bij het uniform, bij full dress. Ja, er zit alles op en aan. Band zit erop, belt zit erop. Een verder bonnet die we zo opdoen. Hier is deze. Hoppakee. Ja, dus we hebben het nooit koud. We hebben ons een keer handen zien in Frankrijk, in een bepaalde stad. En dan wiet om bij de 40 graden boven nul. En maar dit soort pakken aan. Dat betekent ten eerste, uw schoenen die in de teer, dat was wel in de asfalt vast, die gewoon in vast, want we moesten niet jaloers staan. Maar we hebben dus wel de leden van onze band die voelen gewoon flauw. Zo hiet we het. Vaak de vrouwen die kinderen wat minder zien dan. Ja? Ja. Die donderen bij bosjes. Donder zo del. Ja. Zo plat op, hè? En de schoen ziet vast om de groen. Dat kun je je net voorstellen, hè? Echt weer. Het is net hoe het eruit. Wat een hobby. Een hobby, ja. Ja, dan denk ik als ik test in, waar ben ik helemaal gek. Ik heb een mooie bootje, ik heb een mooi huisje op Texel en dan zit ik daar in die griemerij om te rommelen. Hè? Maar ja, toch is het leuk. Het is heel erg mooi.